Ekjran! Ekjranen geef niet op, als wanneer waar. Ekjran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom to het programma Ekjran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Mocht God die zijn. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier vandaag met mij Abram Giesbrecht. Dankzij dat u deze aanleiding aangenomen hebt hier vandaag die Zeichnis met te delen. Veel toezicht. Dankzij voor de aanleiding wat ik gekregen had, dat ik kan hier zijn. Dat ik kan metdelen wat God in mijn leven gedaan heeft. En ik mocht dat kan vele mensen ten de help zijn en ten zegen zijn. Waar God en ons mensen schaffen dit. Oké. Vertel me, Abram, hoe wie die leven, die kindheid, jugendheid, daar die jonge leven, hoe wie dat erg? Nou ja, ik denk dat we minuten meer zullen zijn. Ik in de dorpschool opgewassen. En de school we allemaal alles bis uitwendig leren. Endlich nicht eine Erklärung. Aber wenn ich de school uit weer dan, wie nicht eine Jugendstunde oder wat, en dan wie dat bij opgewassen dan. Dat we dan klaar, want we willen gereed zijn. Dan moeten we alles met wat de anderen doen. Zo zie je toen mal mespels in de zipperine komen en mij drinken. Welke ook zei ik dank God allemaal dat hij mij beschützt heeft. En ze vond ik dan ook heel lang lot aan partner van 17 jaar. Ze hebben dan ruim 5 jaar tipje was met mijn partner, wie gleich ons. Oké. En nou eenmaal kwam je bij de tijd en wilde ons bevrijden. En wie dan klaar dan wie ze leert het aan tafel lot en ik kwam ook bij toe en ik wist het ook dat ik dan aan het leven zal en dat duidelijk wordt in mij. Ik kwam bij toe en wie alles lijkt wat ik gedaan had over. Aber ze kwam ik ook ten geloven. Ik hield me ook en als je mij vrede dan bezit en wie zegt je helpt niet, wie wist je dan niet dat vanzelf moest je redden, moest je zich al herstel gebleven, maar dan laat dat jaar vrij weer ontstaan en niet het over waren in zijn leven. Nee, ik heb jaren immer gedronken, immer ehrlich. Moet je dalen en moet je niet. En mijn vrouw immer treurig. Ik heb een zeer treurige vrouw gehad. Ik heb veel geduld met mij en immer gebed. Dan hadden we een paar kinderen, Tanja en Lennart. Dan loopt er nog een, de laatste, dat we dan 5 minuten en dat starft dan. En doe je al klaar wat God moet redden een, maar dat we het steeds zien en mijn vrouw dat zeer zwaar, maar dat ging bij waren ze weer niet. Een man redt je dat iemand zeer aan, niet, maar mijn vrouw heeft dan zeer zwaar leven gehad, maar heel kunnen ze dag, maar daar werd ik maar zij zeggen, je was je kan al allemaal gaan en dan is je leven. Die heeft nog in zijn leven. Maar. En niet het leven weer, maar mijn ziel weer best immer een geld schaffen voor God weinig tijd hebben. Mijn vrouw waren me immer, we waren niet metnemen. Mijn antwoord werd immer, we waren nog jong. Ik kon nog geld schaffen, ik kon nog geld hebben schaffen. Jeden wieder en ik schaffen, nou je me niet moet zitten, maar dan weer me klaar, mijn kinderen waren gereed en die ook de eerste paar jaar naar de dorpsschool. En die zei dit in een andere school, de Spanische leraars over. Dat je reden naar opkool, dat ze weer klaar weer leven met God te leven, de erklärung. En dan vangen we aan. Buena Vista, wenn die Jugend war, die an Jungschar und Jugendstunde kommen,
dat vreet mij ook, dat mij niet heen. Wie heen wil niemand gaan, dat hij zal in zijn leven aankomen wat hij geleefd had. Maar hij wist van mij zelfs veel beter op dit komen zullen. Maar wanneer je weer staat, dan hoor je hem hier vrije dan maar bed voor die. En zo van wie zelfs ook aan, wie dat je uit te komen. En mij reden te veel zei aan, maar dan wie drie voor dan, met veel kan ik niet fertig maar wat de preger gezegd had. Dan zei mij vreemd, toen mij dat traf die best, toen die dan in dat wist dat je ook bij het strijd aan mij niet. En ze zei wie beter 22 jaar bevrijd was en dan we hadden ook zeer schijnend levenstijd gehad, zeer goede tijd gehad. Dat is niet dat alles slecht was. Aber du fehlt nachher mal irgendwas. Ja, da fehlt nachher mal was. Aber was passiert noch 22 Jahre befreit sein? Mijn vrede, we waren immer te de vreugde, maar ik wist dat zij vroeg veel was, zij dat durf mij vragen dat zij dat best, ik wil niet. Ik wist niet, ik wil niet te zijn zaken, ik wist niet wat met mijn leven, ik wist dat ik slecht was, maar hij ja niemand alles vertellen dat je doen aan mijn leven, bevrijd leven, aber een dag, de startte wie een Männer te eieren, dan zei ze mal zu mir, wie soll de Bernen? Zei ze zu mir, had die alles vergeeft wat die doen, wat die anderen gedaan hadden. Ik wist dan nog goed wat ze zei. Dan wie drie van Baren, 15 jaar en 15 februari 2018, stonden wir abzumars und wir trinken immer Mate und sie lasen immer die Bibel. Ich las nicht mal die Bibel, ich kann nicht mal lesen. Da wir mir Frieden mit der Zeit heute. Dann trinken wir Mate, wir gesund und dann sagen wir im Freischicht, wie heute Freischicht. Wir nicht Eduard und sie standen im Haus hier ab und Leute nach dem Bett der Tag von der Freischicht, was sie da hat. En ik dacht, ik een baanje, en hij werkte zat en ik ging bis zu der Ritten, stond bitten dan. En dan kwam mijn jong zei, een paar kammonen, maar es wat, es kan niet hin. Ik ging dan er stonden en dan las een balie, we gaan ons nautje schwijten. Vrij wat je weer, dan zei ze, de brassen, die schilderen, waar je niet dan. Wil hij wil een krank voor en dan zei ze worden bewacht en heel gewoon, maar wie we allemaal te doen om niet en dat je wel voets voor niet. Nou, we nog moet ze overdag voets rijden voor en ik speel me naar zwaar niet dan dat teste bij Marland en wie batoer, weet niet, vielleicht 10 minuten. Aber een krank is weer zei ze nou het zo beden ver en ik kon niet best aan je beert Eduard. Ik weet wel goed, het gaat ook wat hier van. En we hebben 10 minuten bij doen en kreeg den slag en weer de wagen. Toen hij wees vroeg ze naar mij, ik wil hard winnen. Nou ja, ik had niks meer, maar ik had veel allerhand beleefd. Wat ik niemand gezegd had. Nou, weer de wagen. Dan had je kamp met mijn leven. Dan zei hij, daarna hij starf. Zei hij, en venster, we zijn de gordijn hebben, een ditje glas. Zo klaar, een waard, zo'n klare waard met juiste benen. Zo klaar wie dat. Ik heb me zei eens daarna, maar ik heb niet vroeger niemand gezegd. Wat doe je zo niet? Wat doe je zo niet? Maar dat valt me niet op. Ik wist dat, wat je is gekomen, weet niet? Mijn vrede. Ik wist dat klaar niet bij de weer. Dan zei hij mij, ik heb veel controle gehad, niet kampen. Dan zei hij mij, een dag, zei hij mij, ik heb me dan niet. Paar zei maar zei je, maar een dag was je nog niet. En ja, dat zei hij. Nou ja, maar dat weer voorbij. Ik had niet kunnen met mijn vrede. We hadden veel een goede tijd gehad, maar ik weet dat jaren hangen met mijn vrede.
En dan kan ik me, had me ook gezegd dat ik presenten dat ik kan mijn leven. Klaar ben je, hij zei lang niet gehaald met. Wat kreeg veel jong, weet dat? Wil eerst nou niemand van God wil metteilen. Dat je kan niet meer lezen, wist hij 3 bierstoelen, wist hij wat er weer echt dat woord kan ik niet lezen. Want je dag bitte en derste zaten. Meest bij mij gezeten in Eduard dat ik niet lezen kon. Wij konden lezen en mir ist da wichtig, wat mir früher mal sehr, nicht? Und er hat ja gelesen, nicht? Sie sieht einmal, sie beide einmal einen Tag waschen, und er hat nicht viel gelesen, und wo der Schrift. Johannes 14, Vers 13, 14, nicht? Da sagt das. Und wat je in mijn noemen beden worden, dat wij tenen, dat de Vader der den Sehen geëerd wordt. Wat je in mijn noemen beden worden, wij tenen, schrijft er dan in. Dat is me klaar. De je beden worden, maar hield zo wel verder. Hield zijn al dat leven wat dat waar dat is, maar hield die beden niet. Als hij schweig weer. Zij schweig weer. Zij sterven weer. Wat bedient de Bibel van de eerste dag te die? Dat is een leven dat wordt, waar we kunnen bijna vinden, juist als ons raden, waar de mensen te klaar. Dat is een snijdende woord. God zijn woord dat snijdt. Dat snijdt om mensen, dat wij van mensen. Van jou, wat checkst du van jou een leven aan? Checkst du krijgt dat eerst einmal aan, bloß geld verdienen en zijn maar op te roepen? Mensen, mijn vrouw was, we verkochten al mijn gereedschap. Heel lang had je een gereedschap. Mij weet dat, zij en al wat dat. Het is dan een zindag te laat zijn. Meer en meer verkocht dan zijn we vrij al. Maar dan dat ik vrij verder en zindag een eenmaal. Wil die afstoten, dan kan ik me avonds rijden tot je uit. Daar waren ze me immer verder dat ik dat niet zal. Maar in de waarheid dan verkocht ik alles. Dan zie je lang zeeën was. Verpacht mijn land en dan kwam ik wat door. Ik moest schließlich wat heen. Mijn jongen ook. En ze vangen aan met de akkerie aan. En had ik dan geagerd over mijn ziel is nu voor God zorgen. En God zegt me, nog zo, ja. Stelde veel dagen als eerst. En ik wist eerst helemaal niet, ik moest dan wat te doen, wat dat is, niet nood van God, wenn de schrift in Epheser 2, vers 8 en 9 zegt dat, die zijn der Gott sie nicht nood geraten, wil sie glauben. Dat is niet der je woordje, dat is een geschenk van God. Dat is niet het woordje, en dat kunnen Ursache op zichzelf te loven. We kunnen niet meer het woordje, dat is een geschenk van God. Want die een geschenkje wel, wanneer het niet neemt, dan haast je dat niet. En dus, Jezus is gekomen, dat is een geschenk. Wanneer je hem aanneemt, dan ga je hem niet. Dat kan ik me niet meer verdienen. Het is hem gaan als zinder zijn we alle, en ik zin die ik immer waar, hoe ik zie, wie nodig te zinnen, niet? Dat ik kan. Ik vrees me zeer dat ik die kennen kan, Abram. Dat we zeer treurig, dat is een geschichte waar ik damals hier dat die früh gestorben deed. Aber ik ga die Lothar just kennen leren, ik ga je zijn, wo Gott durch die dagen deed, en wo du dat ohne Angst de ganze Welt vertellen deed, dat Jezus vor allem hier is. En ik mag wirklich, dat du kunt gezien zijn en die niet gingen, dat ik die kunnen gezien zijn en vermutlich verder wegkomen. En dankzij voor hier metmerken, onze tijd is nu leider te eng, maar mag Gott die sehen, hoffentlich hebben die irgendwann noch mal waren hier. Bis het nächste Mal. Ciao, ciao. Dankzij dat u van jou dabei wirst. Wenn du Fragen hast, wat mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 5579 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.